in het midden echt foto te maken en zo. Dat echt zo. Kijk, kijk. Dit is het. Het is echt minder warm dan alle plekken, dus het is wel lekker om te videoen en wel lekker om te eten in restaurants. Dus it's been a long day without you, my friend, and I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you. Hi guys.
En toen was ik ook naar Spanje gegaan en dit. Het is er nog steeds. En ik zat dus in het midden van een van die palen. Oh my god. Guys. Oh my god guys, hier zit ook net zoveel shops. Kijk. Hier zo zat ik dus, toen ik klein was, zat ik dus echt hier zo echt foto's te maken. En ik stond dus hier zo in het midden en ik stond echt zo. Dus ja. En dus ik herinner me nog van dit allemaal en ik snap nog steeds niet waarom dit erbij zit. Dat snap ik niet. Maar oké, maar ik ben eindelijk weer terug naar mijn oude plek die ik van hou. Kijk guys. Ik herinner me dit niet meer echt zo goed, maar ik herinner wel dat ik een foto heb gemaakt. Dat ik hier zo ermee een foto heb gemaakt van echt een foto. Echt in het midden dus en het was echt super. En het zit in mijn Facebook. En dus ja, laten we maar verder lopen. Er zitten echt veel te veel mensen. Er zitten echt veel te veel mensen hier. Het is niet net als Nederland. Veel te veel mensen. Al final la que recuperaste. Kijk. Ik denk dat al deze cities... Oh. Oh. Kijk die gebouw, die is zo mooi. Dit is net als een soort van de voorbeeld van Den Haag. Dit is een voorbeeld van Den Haag. Ik weet, het is niet Den Haag, het is gewoon Spanje, in Malaga. Maar ik vind het net als een voorbeeld van Den Haag in Nederland. Maar dan heel anders. Want hier staat allemaal in het Spaans en in Nederlands dan staat allemaal in het Nederlands. Oh kijk daar zo, in de verte zit een Spaanse vlag. Van Spanje. Mango. Intermissie. Nee, intimismi. Missimi. Door de winkels gaan, nee, door de reclames gaan, net als Bershka volgens mij, Pandora. Maar ik heb echt nog nooit gehoord van intimissimi. Echt veel te veel iets.
laten Repareren. voorbij zien. Reben of Reben. En oké, laten we verder gaan. Kita ke rumput terus. Kijk guys. Wow. Wow. Oh my god guys. Het is echt super groot, net als een kasteel. Ja, nee, dit is de kathedraal, maar dit is de kerk. Okay guys, dit was het dan in Malaga City. I hope you enjoyed this video. Don't forget always like, share, comment and subscribe. I'll see you in the next video guys. Bye!